Zin om zelf iets te maken dat echt betekenis heeft, dan is dit een bijzondere culturele activiteit waar je aan mee kunt doen. Het Museum van de Vrouw in Echt doet mee aan het landelijke project Draden van ons Nederlandse slavernijverleden. In dit project wordt er gewerkt aan een groot Limburgs wandkleed. Een gezamenlijk kunstwerk waarin verhalen, herinneringen en sporen uit het verleden samenkomen. En het mooie is, iedereen kan meedoen. Je hebt geen ervaring nodig, alleen zin om samen iets te creëren. Er wordt gewerkt met technieken zoals borduren, quilten, patchwork en tuften, met stoffen en andere materialen. De workshops zijn in het museum op alle woensdagen in mei en juni, van 1 uur tot 5 uur. Daarnaast zijn er extra workshops op zondag 17, 24 en 31 mei en 14 en 28 juni, ook van 1 tot 5. Dus wil jij meebouwen aan het bijzondere project vol verhalen en verbinding? Meld je aan via museumvandevrouw.nl en doe mee!